Dus even zien wat al liedje is. Want voor de vakantie was ze in Frensje. En nu is ze in Sloppeterp. Wat maakt zij nou in Sloppeterp? Hey Haliet, bist weer alleen nog op stap? Hallo Do. Jep. Je bent je bejaard in de buurt. Helemaal niks. Nou ja, kan ik niet misgaan. Hast je het wel eens, Reinoud? Dat is bang bist dat er iets slims met je gebeurt en dat is niet wist wat dwam was. Ja, dat er in op een stritten valt en dat ik een dokter in de buurt is. Ja, precies. Ik bedoel, daar hast geen EHBO-diploma. Mond-op-mond beademing, ja, dat wist ik niet hoe dat mat. Reanimeren, dat kist niet. Er is het hier in de buurt mij van die defibrillators, striekiezers, wist wel. En waar in de gauwigheid hebben ze een ambulance bij. Nou, en daarom, Reinoud, jou ik dan nou een spoedcursus eerste hulp bij ongelukken in 4 stappen. Hast u een slachtoffer voor me? Ja. Nou ja, Shano! Toevallig is. Die is het slim onta. Die had help nodig. Het allereerste dat ik dwam had, stap in, is zien of het veilig is om te helpen. Is het een drokke dik met een soort verkeer? Oorgevaar? Nee? Mooi. Pas dan kan ik helpen. Stap 2, informatie. Ik moet bezietje u te vinden wat er gebeurd is en hoe het met het slachtoffer gaat. Dus goed zien waar de verwonding zitten en bezietje met het slachtoffer te praten. Vreet je wat er wit en waar de pine had. En dan is verder mijn stap 3. Zwaag je ervoor dat het slachtoffer goed komt te lissen. Oh! Nee, man! Niet meer omslepen vanzelfs. Dat is hartstikke gevaarlijk. Nee, het slachtoffer moet lissen blijven zoals het lijdt. Behalve als dat echt niet oorskin. Oh ja. En het is verstandig om het slachtoffer op een side te lissen. Zo. Als het dan bloed op je maat of spuien, dan kan dat samen tronenmoelen naar boeten erin. En als het op een reg leidt, dan kan het stikken. Stap 4, zie ik je help. Hast een mobieltje, dan bel eens gelijk 112. Als je nou geen mobiele telefoon bij die hast. Waar weet had het slachtoffer een telefoon die is broekenkist. En als dat niet zo is, roepen, zo luid mogelijk, naar fietsers of omstanders. Dan moet ze gauw mogelijk bellen worden naar 112. En als dan bellen, willen ze onder de telefoon 2 dingen weten. Hoe is het slachtoffer erom en vooral, waar bist? Zorg je er dus voor dat ze wist hoe te streten of het plakwest bist hiet. Oors in de ambulance die nooit vinden. En dan is het wachten op help. En tijdens stap 4, het wachten op help, is het alleen nog maar belangrijk dat mij het slachtoffer contact houdt. Dus spreek een moed in. Zeg hem dat er help omkomt. En als de ambulance er dan is, vertel dan onder de dokter zo duidelijk mogelijk wat Sean of Jet hast. Wat is er gebeurd en wat mankeert het slachtoffer? Dus Reinoud, 1, zocht of het veilig is. 2, informatie samel je. 3, op een side lezen. 4, 112 bel je. En 5, contact houden. Nou, en als dat al je dorst, dan bist je al een echte helpheld. Nou. Ja, maar Aliet, dat best mijn help din. Maar sto net verder? Ja, nou ja, ik ga nog niet eens krek die ambulance bellen, dus ik denk dat ik anders wel iemand uit te lissen haal. Haha, dat moet ik zien. Nee, doe misschien met check. Tegen die kost en ik zie je na je wieken. Dikke doei!